Boer van der Leeuw van Nijbeets dreamt van een EAZ-12 op zijn hiem. Hij hier van lezen. Het past mooi in het loonskip, bij zijn pleats en je kan er je eigen stroom mee opwekken. Zo'n 30.000 kilowatturen in het jaar. Maar het mag net. Dat is natuurlijk wel jammer. Hè? De provincie die had windmolens, dat had een beetje een negatieve associatie. En windmolens die hadden in clusters bij elkaar. Maar eigenlijk is dit in die zin een hele andere type windmolen. Misschien maar een oren namen, ja. Heugenbeem of energiebeem of wat dan ook. Maar ja, dit past net in het plaatsje. Onvreden had geen zin, want in het beleid zit gewoon windmolens doen we net op individuele plekken, maar doen we bij elkaar. De molens worden maken bij EAZ Wind in Hoge Zand. Dat ontstiert aan 2 lijn in een square. Nou is het een volwaardig productiebedrijf met een soort onvragen. De EAZ-12 had een rotor van 12 meter en een ashichte van 15. We hebben eigenlijk helemaal opnieuw gekeken naar het ontwerp van een windmolen. En ons uitgangspunt is geweest dat we een kleine windmolen gingen maken met hetzelfde financiële rendement als een grote windmolen. En een van de keuzes waar we op uit zijn gekomen zijn houten bladen. Omdat de sterkte van houten bladen over hun levensduur veel beter te voorspellen is. EAZ had eind dit jaar 30 windmolens geplaatst in Greensloon en een paar in Drenthe. Friesland bleef achter. In Groningen wordt er eigenlijk heel volop ruimte geboden voor kleine windmolens. Van grote windmolens zeggen ze in Groningen, concentreer ze in gebieden. En in Friesland wordt nu eigenlijk gezegd, ja, alles wat met windenergie te maken heeft, dat is eng en dat moet maar niet meer. Waar een molen op het hiem komt en hoe volle, dat kan een boer in Greensloon zelfs bepalen. Licoseert in Overschild bij de eerste klant, boer Jos Vergeer. Hij heeft vooral ook bepaald van wat moet nou de maat worden van deze windmolen. Jos heeft iets van 250 koeien en hij heeft 2 tot 3 windmolens nodig om volledig in zijn eigen energie te voorzien. En nu staat de eerste er en de tweede gaan we binnenkort plaatsen. Ze zijn ambitieus. Ze willen oorzoon hier 3000 molens staan in Greensloon. Maar Nijbeets lijkt net in Greensloon.